helemaal recht. Hij weet op een schaaltje met vruchten gelegd. Hij keek al die vruchten vriendelijk aan en sprak toen: goedemiddag, mijn naam is Banaan. Het appeltje zei: een banaan? Kom, kom, u maakt ons wat wijs, hoor, bananen zijn krom. Druivendje riepen: wij zijn niet dom, vertel ons geen leugens, bananen zijn krom. De peer snoof: wat zegt u? Daar schaat ik om. U kunt wel goed jokken, bananen zijn krom. Ach, zei de banaan, ik ben werkelijk enkel en enkele keer is mijn zoon wel eens recht. Maar niemand geloofde die arme banaan, voordat je daar een bedoofd in vond aan. Toen kwam hij naar huis en meneer op bezoek. Hij had een geweldige scheur in zijn boek. Hij kwam langs de fruitschaal en draaide zich om. Daar zag de banaan in. Die lachte zich om. Oh, riepen de vruchten en keken hem aan. We waren abuis, u bent toch een banaan. Vergissingen komen veel voor in het leven. Misschien moet ons deze vaak toch wel vergeven. Het wou de banaan en hij wou ook vergeten. Tot slot, als je nadenkt, dan zul je het wel weten. Toen werden ze allemaal